En ik van een heel mens komt zeer verhogen. Dat mensen wat het voelt niet gaan zien. En dus je wat nog verteld van leven. Maar die goed luisteren, wij sterk van je hele volgende. En doe wat goed is. En ik doe het van die hele. Zal je hele door hand op het geleerde. Zal je hele dan zoeken. Je mag het zeggen. Ik ga komen met die gedachte. En wat een vrouwen balansleven. En dan bleek die achter die nederland aan. Vrouw van die hele. Dat is er soms complicaties met die papa. Wat je moet voelen. Maar die vrouwen steeds afwachten. Die papa. Wat je doet. En nou verstaan we niet dat die vrouw nog steeds wacht op die papa. Wat moet je niet gaan doen? En toen voor een jong mens vandaag die dan zei. Die spreken van nu in het gebied. Die spreken die complicaties van die huisjes. Die spreken dat niks. Wat maken die kan voelen ze niet. Die spreken dat ze bij je gehouden. Maar die mama is in afwachten. Voor die papa van het voelt hebben. En toen voor een jong mens zei vanochtend. Breng je de droom. Jullie opgehaald in de roei. En als het volgende ongemakkelijk, dan voel je het aanmaken. Dat die man is in afwachten. Voor die papa van het vloed. En vangen die jongens zijn handen openbaar. En vangen die papa dat vloed gebracht wordt. Als hij niks voelt met die papa. Sinds de scheiding maakt en die mens als hij niks voelt met die papa. Van die mama het goed geluisterd.